Goedemorgen. We gaan een Get Ready With Me doen met de Shop My Stash. Producten die ik voor deze maand heb uitgezocht. Moeten we even inkomen. Ik ben niet zo happy. Het komt eigenlijk door het weer. En dat klinkt heel raar, want het mooie weer is natuurlijk geweldig. Maar ik heb er dusdanig veel last van. En niet omdat ik dik ben, maar vanwege een MS. Je voelt een soort verlammende moeheid. Ik heb pijn in mijn benen. Ik heb heel veel kramp. Ik ben het eigenlijk een beetje... Ja. Maar goed. Ik heb een beetje elf primer opgedaan. Zoals altijd voor de poriën en de textuur. Dat vind ik fijn. En ik heb een nieuwe foundation. Dat is deze van XX Revolution. Dan ga ik weer daarheen, want mijn telefoon is andersom. Dit is een cushion foundation. Dus je gaat open en dan zo. En dan is dit het product. Ik heb een spons. Even een beetje... uitknijpen voor de zekerheid. Dan dip ik erin en dan is hier voor mijn gevoel iets te licht. Nou, dat geeft niet. Het geeft een hele lichte dekking, dus. Even deze plekken een beetje aantippen. Ik dip er één keer in voor heel mijn voorhoofd. Ik weet niet of ik de doos nog heb, want ik ben eigenlijk wel... Ik heb me niet echt verdiept in wat voor soort foundation het zou moeten zijn. Het geeft wel een beetje dewy finish. En het is een lichte coverage, light to medium zou ik zeggen. Ik vind het zo genoeg. Ik neem het ook mee onder de ogen, want dat scheelt me weer aan concealer. Zo. Voor blush. Blush. Heb ik de Charlotte Tilbury. Ik moet er even aan wennen dat die andersom staat. De Charlotte Tilbury Cheek to Cheek in Pillow Talk. Ik heb een Colourpop. Maar ik wil... Oh, ik heb nog meer. Ik heb ook een Max Factor blush. Ik wil de 11 gebruiken. Ik weet dat ik... hem één keer gebruikt heb en toen dacht ik dat ik er glitter in zag. Het is een hele lichte kleur. Nou, maar er komt wel wat, zie je? Hier zo. Ja, er komt wel wat. Ik doe mijn blush iets rechter tegenwoordig. Niet meer zo heel mogelijk, maar iets rechter. Ik heb een redelijk smal gezicht. Dus ik probeer het dan iets breder te maken. Om het eigenlijk een beetje... Um,
Ja, de foundation valt eigenlijk ook wel mee hoe licht die is zo, hè? Voor bronzer gebruik ik het contourpaletje van Catrice. En dan eigenlijk alleen de contourkleur. Omdat ik dat nou eenmaal gewoon mooier vind. Klein beetje. Ik ben nooit een hele grote contourder. Of bronzer. Hier zat hij een beetje niet naar mijn zin. Zo. De wenkbrauwen. Ik gebruik de Volume en Lift van Catrice. Mijn spiegel staat trouwens daar. Ik veeg altijd een beetje te veel af. Omdat ik dan zoveel knoei. Zoals hier. Ik pak nog even mijn contourpaletje. En ik wil eigenlijk gewoon een beetje van die contourkleur. Zo. Waar is mijn? Dit is zo'n. Neem ik een heel klein beetje van die highlighter kleur voor de boven. Zo, klaar. Meer hoeft niet. Ik merk, omdat ik gewoon even niet lekker in mijn vel zit, dat ik ook minder opmaak en minder aan mijn uiterlijk doe, om dan. Nou, het is niet meer heel tacky. Minder verzorgend, zeg maar. En ik vind dat vervelend. Dit is zeg maar mijn slechte wenkbrauw. Maar goed, dan loop ik zeg maar in tokkiekleding, zonder BH, zonder make-up. Nou, gewoon zo rond te lopen. Even tijdlijnen. Het gaat niet altijd helemaal goed, omdat ik het echt heel vervelend vind. Maar het effect is wel mooi.
Even de wimpertjes krullen. Dus ik moet er wel een punt van maken om iets meer verzorgend. Eruit te komen, want anders dan gebeurt het gewoon niet. En ik had heel veel korte filmpjes voorgefilmd al. Dus was ook niet echt dat ik dacht, het is hiervoor nodig, zeg maar. Ik heb een nieuwe. Ik ga eerst lippotlood doen. Dit is die van Colourpop van BFF. Heel licht, maar heel romig. Op zich zo. Sorry, ik heb even lekker mijn neus. Op zich zo een hele mooie kleur. Dit is de kleur. Het voelt als een balm. Ik ga ook nog even een aparte Shop My Stash opnemen met alles wat ik hier heb staan. Want ik laat nu natuurlijk niet alles zien. Is een hele fijne lippenstift. Even een beetje settingspray. Zit de oorbel in. Mascara. Ik heb de Lash Princess Curl and Volume. Nou, dat zullen we ook nog even droog wapperen. Ik ben ook niet zo praterig. Ik heb ook niet heel veel te vertellen. Ik heb niet heel veel meegemaakt. Wel niet leuke dingen meegemaakt, maar die zijn niet voor op het kanaal te vertellen. Waar ik op zich niet zo mee zit. Waar Wessel heel boos om is. En waar Dennis ertussenin, niet tussen ons in staat, maar tussen mij en iemand anders. Nou, laten we eens kijken of we dit leuke sproetje wegkrijgen. Oh, dat gaat verdacht makkelijk. Nou. Dit is hem. Binnen een kwartier ben je helemaal klaar. En nog een beetje parfum. Ik heb de Chanel nummer 5 Low. Die is iets minder sterk. En dit is hem.
Dit was hem ook voor vandaag. De Get Ready With Me Shop My Stash. Leuk dat je weer kijkt naar mijn hobby YouTube kanaal. Like en subscribe. En dan ga ik nog even, denk morgen, een echte Shop My Stash opnemen. Waarin ik laat zien alles wat ik gepakt heb. Voor de aankomende, ik denk 2 weken, zoiets. En dan komt er binnenkort vast wel weer meer leuke video's. Ik wil een aantal full face van één merk gaan doen. Ik ben aan dingen aan het verzamelen van nieuwe merken die ik nog niet geprobeerd heb. Zo heb ik NYX en zo heb ik al een keer Zoeva gedaan. Dus daar wil ik eigenlijk door mee gaan om wat andere merken te proberen. Ik heb nog steeds geen Charlotte Tilbury verder gekocht behalve de blush. Want ik ben er nog niet helemaal over uit of ik dat wil. Ik heb gemaild met ze, met het hoofdkantoor in Engeland. En die zeiden van, ja nee sorry, je krijgt alleen maar samples als je dingen koopt. Maar ik wil niet kopen, ik wil een sample om iets uit te proberen. Ja, nee, dat kan niet. Ik weet niet. Ik denk dan, als jij goed klantenservice was geweest, had je gezegd van wat wil je hebben, dan sturen we je een sample op. Maar, nou, dat is blijkbaar, moet je de hele product kopen voordat je een sample krijgt van een product of van iets wat je misschien dan al hebt gekocht. En ik weet nog niet helemaal precies wat ik daarvan vind. De Charlotte Tilbury staat voorlopig bij mij een beetje achteraan de rij, zeg maar. En ik wacht nog op de Chanel watertint. Waterfresh tint, ik weet niet precies hoe het heet. En de blush. Want die kunnen even niet gemaakt worden bij Chanel vanwege de jellyvorm. Waar de ingrediënten lang zeg maar slecht verkrijgbaar voor zijn. Maar zodra hij binnenkomt, laten ze me weten bij Chanel, bij de Bijenkorf in Amsterdam. Super meiden, echt. Als je iets van Chanel zoekt qua make-up, ga naar de Bijenkorf in Amsterdam. Super meiden. Zij laten het dan weten, dus dan kan ik dat ook laten zien. En ook dan pas probeer ik de nieuwe, want ik wil graag een vergelijking doen. De nieuwe is overigens geen vervanging voor de oude. De oude gaat er niet uit. De nieuwe is gewoon een toevoeging. Oké. Ik ga lekker koffie drinken en met de honden knuffelen. Met Guus gaat het weer helemaal beter. Guus was echt heel ziek. Vorige week dachten we echt, die gaat dood. Maar die is echt wel een stuk beter geworden. Dus ik ga even lekker met de honden knuffelen. En dan ga ik zo meteen even wat lunchen met Wessel. Nee, dat is nog geen tijd om te lunchen. Maar als Wessel thuis komt. En dan zie ik jullie bij het volgende filmpje. Leuk dat jullie gekeken hebben. Dankjewel en tot de volgende keer. Mwah.